Ja. Oké, je mag wel iets meer meedoen. Ga maar lekker met hem mee, precies. Je hoeft niet als een houten pop, maar in ieder geval niet viool spelen. Do, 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 dom. Hou die articulatie vast. Ah, mooi. Oh nee, nu verlies je het een beetje. Merkte je dat? Crescendo tot. Precies. Daar hoor ik het niet goed genoeg. Oké, super. Super. Je ligt natuurlijk in een register wat op zich heel lekker in zijn diskant en zo. En het ligt niet zo goed. Dus wees echt je bewust ervan dat je niet al te zacht speelt. Rust. Oké, twee dingen. Je speelt over beide rusten heen in maat 6 en maat 4. Dat is jammer. En kan je al die 8, 9 maten in één lijn denken? Ja. Dat het niet in 2 of in 3 of zelfs in 4 wordt gehakt, maar echt in één grote lijn. En probeer wat we net deden met die articulatie. Dat je dus een stok die niet door een hand wordt vastgehouden, maar echt door 4 vingers die allemaal mogen meevoelen. Als je echt je vingers voelt, dan heb je veel meer macht over wat je met je stok kan zeggen eigenlijk. En dat het niet zo'n soort hand is die stok heen en weer beweegt, maar dat het 4 vingers zijn. En met je pink hou je de balans en met je wijsvinger stuur je. En dat je echt elke vinger voelt. Ja. Klinkt belachelijk, maar het is echt waar. Ga verder met de lijn. En nog verder. Oké, super. Veel beter, veel beter. Ik vind dat je ontzettend goede technisch in de klauwen hebt, zou ik maar zeggen, in de vingers hebt. Ik vind dat je soms iets klassieker aan kan gaan. Okay. Dat je iets meer het tempo houdt. Je neemt vrij veel vrijheden en daar wordt het wat romantisch van. Yeah. En ik denk zeker bij Beethoven kan je meer extreem het piano en het forte tegen elkaar zetten. Dat het echt, hij hield van subito forte en subito piano. En ook zeker in dit eerste deel kan je dat heel erg veel meer gaan proeven, gaan verkennen eigenlijk. Ja. Hè? Goed zo. Denk vooruit.
septiemakkoord. Gaat maar door. Dominant. Precies, daar gaan we heen. Precies, die hele passage gaat daarheen. Ja. Veel beter. Nog 1 keer vanaf die voor 2. 3 maten voor 2, alsjeblieft. Goed zo. Die is te vroeg. Die is een tel te vroeg. Net ook. Voel de weerstand. Precies. Hoor je het verschil? Meteen. Nog 1 keer direct daar. Met meteen de juiste uitrusten. Het moet 1 uur kunnen duren. Je moet erbij een heel verhaal kunnen vertellen en dan nog intensiteit. Ja. Voel ze in de vingers. Ja. Neem je tijd om die... Oké, die legato, echt. Dat je op de een of andere manier daar met legato... Met alle rust links. Goed zo. Meteen... Ja, ik hou een oogje in het zeil.